Welkom in de zandbak die Abu Dhabi heet. Een prachtig super deluxe hotel waar de renners verblijven, maar die hitte is overweldigend. Het kwik geeft hier met gemak boven de 40 graden aan, in de schaduw. Dit is iets dat ik nog nooit heb meegemaakt. Wel echt afzien, vooral met die hitte, maar wel een mooie ervaring. Iedereen had super hoge hartslagen, terwijl we helemaal niet hard reden. Ja, het heeft wel wat, maar voor 4 dagen vind ik het wel genoeg. Dus het gezonde wel voorbij. Topsport is sowieso het gezonde voorbij, maar als we dit nog op deze manier ook nog gaan opzoeken, dan wordt het wel, dan moet je wel afvragen of je dat moet willen. En topsport, dat was het. De ronderenner Tom Dumoulin is geboren. De Maastrichtenaar, hier in training in Sierra Nevada, reed een voortreffelijke ronde van Zwitserland. Hij won de proloog en de tijdrit. Ik had toch ergens nog de hoop dat er meer in zat. Maar ja, het podium en 2 tijdritwinsten, ik kan alleen maar heel erg tevreden zijn, hoor. Tevreden, maar toch ook weer niet. Dat geeft aan dat Dumoulin een fantastisch seizoen tegemoet gaat. En daar is Dumoulin. De focus ligt natuurlijk bij de proloog van de Tour in eigen land, in Utrecht. Daar moest het gebeuren voor Dumoulin. Nee, het gaat hem niet worden. Waardig geklopt. En hoe moet ik ermee doen voor dit jaar? Tom Dumoulin zou geel pakken, dat was bijna zeker in de etappe naar de muur van Houy. Maar dan, valpartij. Daar gaat er eentje en dan kan je geen kant op. Oh, wat is dit een val. Cancellara ligt erbij, Dumoulin ligt daarbij. Droomweg en heel wielerliefhebbend Nederland baalt. En deze man natuurlijk nog het meest. Het had een mooie dag moeten worden. Het wordt dan een hele andere Tour de France. Natuurlijk ook voor hem, ploeggenoot Roy Curvers. Vanwege zijn aanvoerdersrol misschien wel de belangrijkste man in de Giant Alpecin ploeg. Roy is waar de ploeg voor staat. Roy die ziet de tactiek, Roy die staat voor teamwork. In Utrecht bij de Tourstart straalt hij van oor tot oor. De wegkapitein van Giant Shimano. En ondanks het wegvallen van Tom Dumoulin en het mislopen van die gele trui is er dan toch nog feest voor Curvers. De etappewinst van Simon Geschke maakt veel ellende goed. Talensky en Rigoberto Urán completed the podium. Ik zag zijn baard niet meer, ik zag alleen maar een grote glimlach. Wout Poels is dat seizoen ook al lekker bezig. De renner werd door Team Sky binnengehaald als superknecht van Chris Froome, maar winnen kan die ook. In maart van dit jaar boekt de klimmer zijn eerste zege in het zwart van Sky. De 4e etappe van de Tirreno Adriatico gaat niet naar Urán, gaat ook niet naar Rodriguez, maar gewoon tussen aanhalingstekens naar Woutje Poels. No, it was a perfect timing and I was looking a little bit to the big riders like Contador, Nibali. Ik denk dat er voor Poels een standbeeld opgericht En gaat dan worden. breekt de Tour de France aan, ook voor Wout Poels. De rechterhand van de gedoodverfde winnaar. Hier is hij voor aangenomen. Chris Froome aan de eindzege helpen. Oh ja, dus gewoon echt alles voor het ene doel om het Chris de Tour te winnen. En dan ga je waarschijnlijk geen kans voor jezelf hebben. De Limburger leidt zijn kopman met verve door de Hollandse menigte op Alpe d'Huez. Met succes, want zij aan zij komen de mannen van Team Sky in Parijs over de streep. Het is weer gelukt. Poels wint met zijn ploeg de belangrijkste etappekoers ter wereld. En dat levert de Limburger natuurlijk ook zijn eigen huldiging op. In Blitterswijk. Heel mooi dat gewaardeerd wordt, ja. Dan is er nog Mike Teunissen, zijn eerste jaar proeven aan het grote werk. Dat klinkt wat oneerbiedig en dat is het misschien ook wel. Want die jonge Teunissen, eerstejaars prof op het hoogste niveau, wint de proloog van de Tour de l'Ain. En rijdt zowaar in de leiderstrui in Frankrijk. Le Hollandais Mike Teunissen, vainqueur la veille du prologue à Bourg. Terug naar Tom Dumoulin. De schouderblessure, het mislopen van de gele trui heeft hem nog harder doen trainen. Voor de Vuelta. Tom Dumoulin verrast vriend en vijand met zijn sterke optreden. Hij wint de 9e etappe in een topdeelnemersveld. Hier gaat een tijdritspecialist bergop. Tourwinnaar Chris Froome wordt achtergelaten. Huh? Is dat dan de definitieve doorbraak van de ronderenner Tom Dumoulin? Oh, chapeau, Tom Dumoulin! En als hij dan ook nog de tijdrit wint in Spanje, staat Nederland op zijn kop. Want Tom Dumoulin transformeerde in 3 weken in Spanje van tijdritspecialist naar outsider naar topfavoriet voor de eindzege. Tegen een stoomlocomotief, hè?
En pas in de laatste bergetappe moet hij toegeven. Een aanval volgens het boekje van de uiteindelijke winnaar, Fabio Aru. En Dumoulin komt alleen te zitten. Geen eindwinst, maar wel wereldnieuws. Ja, ik heb gevochten voor wat ik waard was, maar het was niet genoeg. Achter in het peloton met 195 zien we Mike Teunissen, die toch prima deze Vuelta verteert. Zijn eerste grote ronde was afzien, wetende dat de Vuelta dit jaar ook uitzonderlijk zwaar was. Maar Teunissen reed de koers netjes uit en geniet met volle teugen. Ik heb nooit echt gedacht van help of zo, nee. Ja, help dacht Tom Dumoulin wel eventjes in de Verenigde Staten. Hij had zo graag het podium gehaald, maar hij wordt 5e van de wereld. Van het WK tijdrijden. Lopen dromen, hebben liggen dromen. Wie had dit van tevoren voorspeld? Ik denk dat ik gewoon eigenlijk wel trots mag zijn op mijzelf. En dan keren wij weer langzaam maar zeker terug in de zandbak. Na 3,5 week Vuelta, WK in Richmond, Ronde van Lombardije en dus Abu Dhabi is het nu eindelijk tijd voor vakantie. Het is wel een klein beetje op. Maar wel een mooie maand om terug te kijken. Ja, zeker. Ja, hele mooie tijd. De laatste paar maanden heel druk en ik ga er deze winter eens goed van genieten.